Geert. Ja. ADO speelt het League in Telstar. Tjong. En Excelsior mat nog in Volendam. Is correct. Had je nou zelf winnen van ADO? Ken het dan nog? Dan ken het nog. Ja? Ja. Dat is heel goed dijs. Dan ken het nog. Om tafel trouwens, de man die in 2021 promoveerde bij Cambuur. Ah. Fouke Boy. Ja. Maar nog even waarom komt het, hè? Ja. Als ze nou misschien wel promoveren kunnen. Bist u er dan bij? Dat om rechtstreeks een promotie gaat, ja. En oors? Na competitie zit Geert in Portugal. Op tafel. Heerenveen verliest met 3-1 van Sparta Rotterdam en is de minst presterende ploeg van de totale eredivisie als het gaat om uitwedstrijden. En Cambuur wint van Jong FC Utrecht. En ik doe het haast net te zeggen, maar ze zijn nog in de race om plak 2. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, vandaag weet ik het zeker, ik was gisteren te veel. Van Aanholt, die goed de jipte hierint en die bal ik in een wat van rond de oornemen mij. Instek ik in, paas ik in op Linson, dan loopt die bal weer om en dan maakt het Mitchell van Bergen de 1-0. De man die net scoorde in, scoort. Verrassende voorsprong voor Jong FC Utrecht. Als een mes snijden ze terug de boete. Oh, is het een penalty? Ja, dit is een penalty. Ei. Domme actie van Noppert. Ja, bal in de linkerhoek. 2-0 voor Sparta. En ik zeg één, dat is Lotje. En Lotje is Frans. Is geboren in de bergen en ze brengt me croissant. Goeie beruchten daaromlet vanuit Ljouwert. Want het is hier een opslag van rest. Komt Cambuur op Liekense hichten. En daar is de 3-0 voor Sparta. En Cambuur krijgt een koers. Het is een doelpunt. Ja, hij had toen de Liederwest. Ik wil dit keusje wel op me nemen. Diemers mij de oor in. En hij hing het. Het is 3-1 voor Cambuur. En hier aan tafel Geert van Thun, Ando Faber, Roelof de Vries en Fouke Boy. Tjewerg assistent-trainer bij Almere City. Welkom Fouke. Ja. Het 4-0 verlies in PSV is intussen een beetje verwerken. In de bus op de terugweg al. Oh, toen al? Ja. Ja? Ja. Daarheen net zo'n volle tijd van nederig. Nee, niet deze wedstrijd. Nee, dus, dat was gewoon... Ingecalculeerd nemen ze dat. Nou, zo zijn wij er weer niet naartoe gegaan. Je weet wel dat je daar de punten eigenlijk niet zou moeten halen. Dus we hadden wel een goed plan. Alleen, je merkt aan alles dat PSV getergd was. En zich niet nog een keer in de maling wilde laten nemen door een ploegje. Om het maar zo te noemen voor hun. Waar ze punten in het verleden van dit seizoen al tegen hadden verloren. Ja, kom het weekend, dan speel je hem in SC Heerenveen. Daar is de beelden al pensioen van Heerenveen. Ja, ik ben. Ben je onder de indruk? Wat heeft je trouwens? Nee. Beelden van een uitwedstrijd of van een thuiswedstrijd? Dat zoen nog wel eens een beetje verschil in het potje. Ja, dat klopt. Dus, dat klopt. En onze uitwedstrijden halen wij ook meer punten dan thuis. Dus het wordt wel, dat kan wel interessant worden. Nee, ik vind het wel een beetje verkapt beeld tegen Sparta. Want Heerenveen vond ik in de eerste helft nog niet eens zo slecht. En Sparta speelde veel lange ballen. Heel veel lang op Lauritsen. Sorry dat ik je onderbreek, Fouke, maar dat vond ik nog een uitspraak. Ik vond Heerenveen de eerste helft nog niet eens zo slecht. De eerste 10 minuten viel wel mee, inderdaad. Ja, nou ja. Jongen, daarna was het slecht. Ja, oké. Slecht. Jij bent Heerenveen-volger, hè? Ja. Watcher, toch? Watcher. Ja. Sorry. Ja, Watcher. ja, Oké. Watcher. Man, die de maten gluren. Ja, dus dat zal ik niet tegen het team zeggen in Almere. Nee, precies, dan ja. weten we weer hoe het gaat lopen. Ja. Onderschatten. Ja, maar ik vond eigenlijk Sparta op dat moment ook nog niet top. En ik heb wel gezien bij momenten aanvallen dat Heerenveen er wel doorheen kwam. Alleen, dan stokte het ook. Tot 30 meter lijn, hè, dan houdt het een beetje op. Ja. Deze week, trouwens, even heel wat oors wie het verdrietelijke nijs dat Leo Beenhakker op 82-jarige leeftijd verstoren is. Alle wedstrijden in het betellen voetbal bedoel ik maar in 1 minuut stilte. Een van de allergrootste trainers neem ik aan van Nederland. Hij had meer dan bij 15 clubs trainen geweest. Eén daarvan wie Cambuur. Tussen 22 en 24 eindstanden, 8e, zonde en 11e. Nou goed. Niet heel indrukwekkend. Eerste divisie, neem ik aan. Ik nog in de KKD, ja, eerste divisie. Maar dat wie eigenlijk correct verdient hij het. Hè? Want ook kwamen ze pas in de jaren 80 bij Cambuur. Ja, dat klopt. 79, 80. Toen ben ik bij Cambuur gekomen. Ik begon in het eerste half jaar in het tweede team nog. En in januari 80 kwam ik bij het eerste. Maar toen heeft dus nooit onder hem traind.
Nee. Ik ken hem goed. Ik heb niet onder hem getraind. In het verleden, als trainer van FC Utrecht, speelden wij Europees tegen Real Zaragoza. En toen kwamen we in contact met Leo. Die is daar trainer geweest. Die wilde daar eigenlijk ook wel heel graag naartoe. Toen hebben wij hem uitgenodigd om mee te gaan met de groep naar Zaragoza. En meer uit respect voor wie hij is en wat hij had gedaan. Dus dat vond hij fantastisch. Hij is mee geweest. En het mooie is, wij kwamen aan op het Schiphol op het vliegveld. En we hadden ons wel voorbereid op media. Want het is natuurlijk anders dan het is wat hectischer. En wij zagen dus, toen wij zeg maar door de sluis gingen, zagen we al die media al staan. Denk ik van, nou, dat gaat wat worden. Maar we zagen in één keer alle camera's de andere kant op gaan, want daar liep Leo. en wij konden zo heel rustig de bus inlopen. Dus het was eigenlijk ook wel weer lekker. Ja, heerlijk. Maar daar konden we dus zien wie hij eigenlijk was en wat hij heeft betekend. En hoeveel respect ook in het buitenland er voor hem is en was. En dat was, vind ik, wel indrukwekkend om dat te zien. Ja, wat had hij dan betutten? Ja, hij heeft natuurlijk in Spanje geweldige successen geboekt. En dat wordt daar gewaardeerd. En dan is daar het respect zo hoog. En dan is er ook aandacht op het moment dat hij dan daar is. Dat voelt hij ook en dat vindt hij fijn. En hij is een man van woorden. Hij kan hele rake dingen zeggen. Een aimabele man. Liefkozend eigenlijk een beetje. Je bent heel snel geneigd om met hem ook in gesprek te gaan en de goede dingen te horen, te krijgen. En ook kritisch. Want hij kon ook heel hard zijn. Maar Is hij dan de grootste trainer die het Cambuur ooit gehad had? Qua namen? Ja, dat vind ik wel, ja. Als je dat kijkt, want dat was echt het begin. Maar als je dan kijkt naar het einde uiteindelijk en het hele repertoire, is dat wel de grootste trainer die Cambuur ooit... Jouw schoonvader was een opvolger volgens mij. Ja, klopt, ja. En die heeft ook nog met hem gewerkt. Nolderuit, ja. 1990 de WK. Ja. Italië. Ja. Ja, klopt. Dus hoe stel ik gaan zinnen? Ja, dat klopt. Het was een keuze tussen John Verloen of ik zou meegaan. Nou, dat wist ik het ook wel. Ik speelde bij Club Brugge. En John, maar ze kozen voor John omdat ze echt een targetspits mee wilden hebben om in te brengen. Ja, zo'n type was ik niet echt. Heeft niet geholpen dat WK. Nee. Maar ik vond het wel jammer. Ik had het graag gewild. Dat was het moment. Want ik had verder natuurlijk Van Basten, Gullit, Kieft, Bosman. Een gouden generatie, een goede spits. Die waren gewoon beter dan ik. Maar dat was het momentum. En de keuze voor John vond ik ook wel begrijpelijk. Als je de uitleg ook hoorde, dan kon ik dat ook wel begrijpen. Goed, jongens, we beginnen de stellingen. En je weet het, Fouke. Je matte antwoord Jan. En dan kunnen we de letter altijd op waarom komen. Okay. En de eerste is ik voor die. Daar komt die Sparta. Sparta helpt de play-offs voor Europees voetbal. Ja. Geert, Cambuur en Almere City spelen je takkensseizoen gewoon Chimmelkoor in de KKD. Nee. Hoe ben ik benieuwd? Hier van beiden zitten ze in de eredivisie. Roelof, de keeper van Almere City is beter dan Andries Noppert. Ja. Zo. Op dit moment. Spannende uitspraken alweer, jongens. Andor, Telstar-spits Youssef El Kashati speelt het takkensseizoen bij Cambuur. Nee. Geert, ADO Den Haag is vreselijk te pakken naam terug Jong FC Utrecht. Vreselijk te pakken naam? Ja. Ja, ze hebben spelers in die club. Ja, precies. Maar ja, Wolmai, waar zit erin is met Jonathans en Ohio en Kelly en Blake. Ja, mijn grote bezwaar tegen die jongteams. Het is nooit hetzelfde. Ik vind het competitievervalsing. Dus ja. Andor, ik heb aan zijn Nijs Henk de Jong. Ja, tuurlijk. Ja. Good Nijs. We slingen je weer even, wat doe je, tuurlijk. Goed zo, Roelof, Heerenveen had neer te zieken in de play-offs. Jawel. Ze hebben wel wat te zieken in. Ja. Oké. Dus nee. Zo. En dan Fouke, ik jood er nog altijd in dat Almere City in de eredivisie bloot. Ja, hij moest dus nee zeggen. Nou, maar goed. Wel een inkoppetje dit hoor. Inkoppertje. Is Steve onderom. Wat denk je dat hij nee gaat zeggen? Ja. 5 punten achter op Willem II. Ja, en waarom zou Cambuur dan wel meedoen voor de promotie? Nou ja, omdat... Dat zijn van mijn 4 punten. Ja. Ja. En bij Cambuur zitten ze dus dat ze net met mij doorgaan. Dat tweede plak gaan ze uit de holle zetten. Want dat nee, omdat er te veel druk op komt waarschijnlijk. Maar net zo goed als je die... Ik vind dat je dat best wel mag uitspreken. Van, als je daar dichtbij bent, spreek het ook gewoon uit. Ga ervoor.
Nou, eigenlijk ben ik nu al ik ben te lang, hè? Want het is eigenlijk kort. Nee, maar je moet er ook wat langer. Ik vind onze laatste hoop, om het zo te hebben, is Willem II. Ja. En daar heb je 5 wedstrijden voor. Precies. Speel je hem nog tegen concurrenten? Wij spelen Heerenveen uit. De laatste wedstrijd is AZ uit. Wij spelen tussendoor 3 thuis. Dat is Go Ahead, Fortuna en... Ja, ik heb het opzocht. Go Ahead, Fortuna en... Nou, we komen er haast nog weer om. Ja, komen we er zo. Klinkt wel als een sfierprogramma. Ja, maar ja, ik denk dat er geen makkelijke wedstrijden zijn. Je laatste maar is dat een beetje Heerenveen was ook een zwaar programma voor de winterstop. Die winnen we ook met 3-0, omdat we wel de goede energie erin stoppen. Dus er is wel wat veranderd. Iedereen wint van Heerenveen, hè, thuis. Ja. Maar goed, je maakt de derde. Ja. Ja, dat is een groot probleem. Maar goed, we denken wel eens... zo als je eerst... Dat klopt. We denken wel eens dat Heerenveen een roerig seizoen hoorn heeft. Dat zei ze hier wel eens om tafel. Heerenveen heeft een vrij roerig seizoen. Heerenveen heeft een roerig seizoen. Fouke, jij kan er ook wat van, hè? Want ik heb het even noteerd. De is dit seizoen begonnen als assistent-trainer bij Sparta. Dat 10 wedstrijden krijgt ontslag. Dan begist als assistent bij Almere City. Dan krijgt Maduro dien. Dan Koos Toot terug als eindverantwoordelijke. Dan komt Jeroen Rijsdijk, weer over assistent. Dan gaat technisch manager Johan Hansma voor. Die gaat naar Heerenveen. En takem seizoen ruilt hij een heilige rol in als assistent voor die Van Haat scouting. Ja, dat is veel gebeurd, hè? Ja, het is nooit saai. Nee, maar zo is het ook. Anders het moet een beetje levendig blijven. Of is dat juist de reden waarom de voetballerij zo leuk viest? Ja, voetballen, dat wordt er wel steeds sneller allemaal. Het is wel veranderd ten opzichte van veel langer geleden. Het gaat allemaal heel snel, het is opportunistisch. Ja, bij Sparta heb ik Jeroen geholpen, Rijsdijk, van begin van het seizoen daarvoor. Dat is eigenlijk een heel goed seizoen geweest, ook goed gegaan. Heeft er ook heel veel hulp aan gehad dat ik er was, jonge staf. En in het tweede jaar zag je vrij snel vanaf de voorbereiding dat het tussen hem en de TD niet echt meer boterde. Dus het was meer een relationele probleem. Dat hij na 11 wedstrijden moest vertrekken op basis van niet te weinig progressief, of te weinig ontwikkeling op sportief vlak. Dus ze zagen te weinig ontwikkeling op sportief vlak na 11 wedstrijden. Dat was de werkelijke reden waarom ze hem de wacht gingen aanzeggen. Maar ik was gekoppeld aan Jeroen. En dat was bekend van begin af aan. Dus daar jij een beetje tussen de regels toch wie de stoot net mee is? Nou, ik was het daar wel mee eens dat ik... Als hij wegging, en dat was ook... Want ik was tweede in het gesprek. Ik kon naar binnen. En dus ja, ik zeg, ik heb het al gezien. Want die trainer, die was in alle staten. En ik zeg, dus dat is niet zo moeilijk in te koppen. Ik zeg, daar loop ik iets te lang voor mee. Ik zal waarschijnlijk ook gaan, want ik ben aan hem gekoppeld. Nou ja, dat was juist. En ik zeg, maar was nou de reden? En de reden werd uitgelegd. En daar was ik het niet mee eens. Ik zeg, dat vind ik niet terecht. Want ik ben er ook om hem te helpen en de staf te helpen. Maar ik zeg ook, jullie moeten maar in de spiegel eens gaan kijken van... Hebben wij wel genoeg gedaan om ook Jeroen te helpen? En je bent nog net voortrijden van het parkeerterrein. En daar komt CGL, daar komt Lienson, daar komt... Ja, die kan pas letter. Die kwam later, maar wij hadden in de voorbereiding wel aangegeven... waar we spelers, of een speler nog niet eens... meerdere, maar in ieder geval 1 aanvallend nodig waren voor dit team. En Jeroen kreeg ook te horen van... luister, Sparta is een gezonde club, maar het geld is op, punt. Dit was het. Dus er kon niks meer gebeuren. En daar hebben we ook niet moeilijk over gedaan. Zeggen, oké, dan gaan we aan de bak. Alleen in de communicatie, en daar hebben ze wel toegegeven... is het niet goed gegaan. Zonder overleg met de coach hebben ze gecommuniceerd... dat we zouden gaan voor play-offs Europees voetbal... En de verspreking erbij, ook nog eens, was met liefst een keer een thuiswedstrijd als eerste. Want ze hadden al 2 keer hadden we met Sparta Europees voetbal play-offs gehaald, maar dan eerst een uitwedstrijd. Maar wilde nu een keer thuis. Nou, begrijp ik ook wel. Alleen dan moet je wel 5e, 6e eindigen. Ja. Nou, dat verwachtingspatroon, daar had Jeroen mee te maken. Met het team wat daar op dat moment stond. Net realistisch. Dat is niet realistisch. En het is al helemaal niet in overleg gegaan. En daar zijn wel heel cruciale fouten gemaakt. En vervolgens is er een wisseling van de wacht. Dat is ook niet helemaal chic gegaan, om het maar zo te noemen. Want hij stond er gewoon klaar. Die stond al lang klaar. Maurice Stijn. Stond al lang klaar. En dat is een leugen geweest. Hè. Daar is Jeroen ook voorgelogen.
Dat is niet chic, maar dat gebeurt nou eenmaal. Dat weet je achter de schermen wat er aan de hand is. En vervolgens krijg je een wisseling van de wacht. En als je kijkt naar de ontwikkeling, te weinig sportieve ontwikkeling. Als je dan de 11 wedstrijden daarna hebt gezien, is die ontwikkeling er helemaal niet geweest. En naar aanleiding daarvan is men ook lichtelijk in paniek geraakt. En toen zijn er 7 spelers bijgekomen. En toen heeft Stijn het helemaal naar zich toe kunnen trekken en spelers kunnen halen die Jeroen nooit heeft mogen halen. Maar dat wie dus wel En dan zeg ik van, het is allemaal niet zo chic en fijn verlopen en dat is jammer. Maar dat ik met hem mee moest, vond ik wel een logische, want ja, ik was aan hem gekoppeld. Ja, nou genoeg Sparta. Takkum hier, bist u verantwoordelijk voor de scouting onder oren bij Almere City. Ik kan me intinken dat je dan nou ook al een beetje zit te zien. Ja, je hoort dan gewoon nog rekken mooi, of hoort er vooral rekken mooi, dat je hem gewoon blauwen in de eredivisie. Maar ik denk wel dat is dan nou ook al een beetje onder ziekje bent van wat voor talenten rennen er al hier om in de KKD. Ja, nee, natuurlijk. Het is 2 sporen beleid waar je naar kijkt. Dus zowel KKD... Neem eens een paar talenten. Brian, Nieling, Pauwels. Die speel je bij dezelfde club. Ze rennen al hier bij Cambuur op. Ik ga toch hier niet alle talenten opnoemen die... Straks maak ik nog iemand wakker. Nou, we hebben wel wat gezien hoor. Dus we hebben wel wat gezien. Wat talenten. Ja, maar niet die jij noemt, maar ook wel anderen. Nou, ze lopen er echt wel. Alleen ja, zitten wij aan de voorkant of niet? Dat is maar de vraag. Is El Kashati een talent nog? Ja, vind het 25. Ja, dat is niet qua leeftijd, maar het kan een laadbloeier zijn. Die kun je er wel bij hebben. Ja, dat is een laadbloeier. Want die zit op het listje bij Cambuur. Ja, hij zit op het listje. Ja. En daar is ook alles mee zijn. Ja, er was een gerucht, de vrouw in hoop dat Cambuur Joert een peteer zo met hem. Nou ja, nevens mijn informatie is dat net weer. Maar ja, Cambuur had hem wel op het listje staan. Ik vreeg hem alleen nog al als die helder is van Cambuur. Een beetje het verhaal ik maar Edat Chouri, die wil Cambuur ik wel hebben. Maar ja, dat die al vrij gauw blikken dat hij net meer helder is. Ja, die kant gaat deze El Kachati ik wel op. Want als het juist wat die zo'n de winterstop, zo'n dat Edat Chouri voort is, hoe die Telstar eigenlijk eigenhandig de play-offs in sketten had. Ja, dat is echt wel heel knap. Maar betel het Cambuur wel transferbedragen? Jawel. Ja? Maar net tonnen? Nou ja, een peloton, daar zult bij ophouden. Maar ja, wat als Cambuur, Mercera of Pauwels waar oren miljoen verkepert? Ja, dan is het natuurlijk weer volle meer mogelijk. Maar wat denk je nou ja, kijk, ik denk dat we onszelf een beetje overschatten. Dat we denken dat hij wel zo komt. Kijk, het nadeel is zijn leeftijd. Hij is 25. En ik bedoel mee te zeggen, het is een laadbloeier. Maar doordat zijn leeftijd daar is en hij is nu opvallend, gaat hij ook aan zichzelf denken. En wat ik weer heb gehoord is dat hij waarschijnlijk in de tweede Bundesliga in Duitsland aan de bak gaat. Ja, als je het hebt over salarissen. Ja. En dan moet je zo'n jongen ook weer begrijpen. Je denkt van als ik daar 3 jaar kan tekenen, dan ben ik 28, kan ik altijd nog wel een keer terug. Ja. Want en die is toch niet kan betalen wat daar betaald wordt. Nee. Dus toch niet Martijn Kaas, die is direct vanuit de KKD, vanuit Helmond Sport naar Magdeburg gong. Nou, ik weet net dat hij nog altijd topscorer is, maar hij was hier heel lang topscorer van de tweede Bundesliga. Ze doen mij een promotie. Dus het is sportief natuurlijk een volle interessantere stap als naar een Cambuur. En dat liep bij een hele moeilijke jongen. Ja, tenzij die 21 is. Dan is het bij een moeilijke jongen. Op het veld, ik vind het echt een vervelende klier. Het is een verschrikkelijke klier in het veld. Ja, wel. Het Cambuur werkelijk het bloed onder de nagels wijhellen. Slimmer dan Balk. En ik trof hem na jaren en dan werd hij interviewd. Ik zei, ik heb toch wel van die genoten, jongen. Want hij die alles om te winnen. Daar staan ze toch voor? Ja. Hij doet alles om te winnen. Ja. En de scheidsrechter bepaalt wel ergens hier of daar de grens. Maar goed, dus, we hebben nou dus al 2 minuten lang over de spelen die waarschijnlijk de Duitsland komt. Ja, nee, klopt. Okay. Daar moet je rekening mee houden. En dat zeg ik, zijn leeftijd is 25. Als hij 21 is, dan zijn ze nog zeggen, we gaan een tussenstap maken. En wat levert dan Pauwels dan op? Want bij Cambuur is ook een hele grote bedragen. Wat is groot? Nou ja, 1 miljoen plus. Ja, dan ga je... Kijk, je moet weten waar je staat in de keten. En in de keten sta je in de KKD. Heeft in de Eredivisie dat nog niet laten zien. Dus dat is voor heel veel ploegen in de Eredivisie en ook internationaal gaat hij dat daar ook brengen. Wel jeugd, international van België. Precies, dus hij heeft wel de potentie. Ja. En heeft hij het scorend vermogen of heeft hij vermogen om te scoren? Hè? Want je kan het ook omdraaien. Heeft hij vermogen om te scoren, dan wordt het interessant. Omdat hij veel in die positie komt. En als hij dan ook nog eens gaat scoren, dan wordt het helemaal interessant. Alleen, daar gaat men niet zomaar 1,5 miljoen voor neertellen. Dan zijn die bedragen toch wat lager. En wellicht kun je dan spelen met je doorverkooppercentage. Dan heb je direct en indirect geld. Want
Dat is nou eenmaal de keten waar je in zit. Dus de van bedragen van 1,5 tot 2 miljoen. Van 8 ton, toch? Ja, maar die scoren wel 15 keer en die 4 assists. En Pauwels had 4 goals en 3 assists iets in die trant. Ik weet het niet precies, maar Hij is vooral te wisselvallig. Hij was juist ik ben eigenlijk onzichtbaar. Ja, hij had hele hege pieken, maar ook hele diepe deltas. Ja, maar jongen. Hij is jong en hij is grillig. Ja. En dat zit nou er eenmaal bij. Gelukkig is er ervaring omheen, waardoor hij niet alleen maar in de schijnwerp hoeft. Dan heeft hij ook een beetje de luwte. Dat moet hij kunnen hebben. En hij mag grillig en moet ook grillig kunnen zijn om te leren en beter te worden. Dus het is wel een goede speler, hoor. Absoluut. Het talent. Maar wij moeten niet denken dat we daar in één keer... En ik gun Cambuur de 2 miljoen, hoor. Daar gaat het niet om. Maar ik denk niet dat er voor betaald gaat worden. Clubs als Heracles of NAC Breda, die kunnen nog eens een keer voor een peerton kunnen nog eens een keer risico nemen met een Pauwels. Maar meer dan dat nemen die ik net. Een peerton, dan bloot Pauwels denk ik in Ljouwert voor een peerton. Dat denk ik ook. Voor jou 50. Ideo ging van de ADO Den Haag naar Sparta. Snap ik trouwens net. Nee, maar dat volgens mij een bedrag tussen de 4 en de 5 ton. Hij had nog bij Heerenveen een proefvest. Ja, daar is hij afgekeurd. En ik heb hem inderdaad een keer bij ADO Sjoen. Ik zeg die transfer inderdaad naar Sparta. Nou, ik begreep er helemaal niks van. Wielen de sneu net min, Max is. Geen rendement. Nee, nou we toch even hoe Heerenveen. Roelof, hoeveel tijd heeft het nodig om te duiden wat het verschil is tussen Heerenveen thuis en Heerenveen uit? Ik geef hem even verzetten. Hoeveel tijd heeft het daarvoor nodig? Ja, weet ik net. Een minuutje? Een minuut? Ja. Nou, want thuis heeft hij alleen nog verleend van Ajax. Leo zo'n overzuchten, Habensjijners toen. Ja. Nou, Luc Brouwers hier er ongeveer 50 seconden van nodig. 50 seconden? Ongeveer. Oh, dus ook krijgt nou de hulp van Luc Brouwers? Ik schakel een hulplijn in. Hier komt hij, Luc Brouwers. Je zag het een beetje in de warming-up al. Het was slapjes. We lieten het gebeuren. We hadden geen communicatie. Geen verantwoordelijkheid pakten we. Als je kijkt naar de 1-0... Als je ziet hoe makkelijk we daar ons man laten lopen... en hoe makkelijk Van Aanholt door 1 bal van Olij helemaal vrij is... hoe makkelijk we in onze rug worden weggestoken achterin. Ja, dat zijn wel hele makkelijke dingen. En natuurlijk is dat heel makkelijk gezegd ook. Hè, om het maar even makkelijk te houden. Ondertussen al 4 keer makkelijk gezegd. Maar ja, dat zie je dan wel... Ja, dat zie je wel aankomen ergens. En je probeert dat voor zo'n wedstrijd nog te tackelen. Je probeert daar nog wat gif in te krijgen in de kleedkamer. Je probeert nog wat dingetjes te zeggen. Maar ja, uiteindelijk als het gros het niet voelt of zich niet klaar voelde, ja, dan wordt het lastig. Ja, is dit een verklaring? Ja, of is het wat te makkelijk? En nee, zeker net. En ik vroeg er al in, denk je, wat kwaliteit. Maar dat is wat ik het hele seizoen al op. Dit is een hele middenploeg. Ik zit de slechtste selectie van 30 jaar. De laatste 30 jaar, ja. Ik zit Hopland, toppetje voor de toekomst vooral. Laatst even een mindere fase. Ik zit Smans, talentvol. Luc Brouwers, prima van Heerenveen. En Linde, topper. En de rest? Nou, Brouwde wil ik nog een voordeel van de twijfel geven. De rest maar dan afscheid nemen. Ja, Noppert, Oski? Ja. Noppert, Oski, ja? Dan is dat wel een beetje een opruimerig type. Nee, maar het is voorjaar, hè? Noppert zou natuurlijk wel, zoek ik wel horen. Oh, toch wel? Ja. Dat is wel heel makkelijk. Ja. Maar dan, ik zou wel een eerste keeper, Ellie. Oh, dat is Noppert als tweede keeper. Ja. Dus de juiste speler van de hele selectie, die moet op een bank. Ja, dat is wel een beetje pijnlijk. Maar Keulet. Ja. Man. Wat doet hij bij die trein? Ja, maar hij traint heel goed, hè? Echt een voorbeeld in de gelijking. Maar sure, dat is, hij had natuurlijk opvallend wel zijn potentie. Maar als hij nou een goede linksback achter hem hier... en het verschil tussen Sparta en Heerenveen... Hè? Wat Sparta helpt dan in de winterstop... helpt die Van Aanholt, Linson, Van Bergen... Karel Eiting. Zekiel, Eiting, Ido. Heerenveen helpt Petrov en Lukovic. Ja, rest mijn case. Sparta had er gewoon meer yield om... Jordi de Wijs heeft ze nog hier. Dat is wel Jordi de Wijs, ja. En Linde in principe. Ik wat vroeger dan zeiden ze, ja, de Oekase on die in Jeroen Rijsdijk was, geen geld. Ja, zeker. In de voorbereiding, het einde van de window, wisten we echt wel waar het schoentje zou wringen. En dat was niet mogelijk. Nee. Als je dat wordt verteld, moet je dat ook geloven. En verbaas je er toch wel dat dan opeens onder druk wordt alles vloeibaar. Nou, jij haalt de woorden uit mijn mond. Ik wilde het net zeggen. En die druk is natuurlijk enorm op de TD. Want er is wel wat gebeurd. En daarom zeg ik, die 11 wedstrijden daarna is het ook niet veel beter geworden. En ligt dat dan aan de trainer? Of ligt het aan de samenstelling van de selectie? Is de TD, heeft hij daar een hand in gehad? En uiteindelijk hebben ze het gezien door te zeggen... ja, wij moeten wel iets gaan doen. Want als wij
het niet gaan redden, dan zijn de kosten nog groter. Dus ze hebben gewoon gezegd, we gaan investeren. En het zijn vooral veel huurspelers die ze hebben gehad. Ja, zeker. Ja. En dat betekent ook, nog eventjes... Dat gaat ook de kosten van investeringen. Heerenveen helpt 2, steeds maar. Ja. Dan hier die dit echt wel mattens, als dat Sparta uit Luc Brouwers, die oude week ik maar een interview in de Leeuwarden Krant. En die sloeg wat mij betreft echt wel... hoe zeg je dat ook weer? De spijker op zijn kop. Spijker op zijn kop. Juist. En de selectie is te jong. Dus de gemiddelde leeftijd is wat omheeg. En dan mag wat meer gearriveerde spelers hebben rond de 26 tot 30 hier in die leeftijdscategorie. Die heet Heerenveen toch eigenlijk wel steen. Mijn Noppert, ja, Bogniewicz is nou blesseerd. Ja. Maar Keulen is net de allerjongste meer. Nou ja, Luc Brouwers zelf. Keulen is natuurlijk niks aan geval. Ja, Hanbaks. Keulen is linksback, maar daarachter zit niks. En dan is in de winterstelp, is pas Petrov. Waarvan ik meer af, want die zit er nooit in. Die valt ik nooit in. Dus die zal ongeveer te min wijzen. De spits is natuurlijk niet hetzelfde probleem. Nicolescu is het gewoon net. Dit is leuk als je die bij thuiswedstrijden hebben en je komt vol in het 16 meter gebied, dan had hij dan wel zijn nut. Heel gelukkig, er komen nooit 2 thuiswedstrijden noemen. Ja, maar luister, we hoeven niet zo negatief te zijn. Ik bedoel, ploegen 8 tot en met 15 spelen voor de play-offs Europees voetbal. Zeker. Je kent ook wel 8 tot met 15, dat is 4 punten verschil. Die kunnen allemaal, zelfs NAC, die staat 15e. Doet mee voor die plekken. Ja, dat is toch leuk? Ik vind het hartstikke leuk. Ja, maar stel je voor, want ik denk dat het best nog wel realistisch is. Ook Heerenveen zit daarbij. En als Zeker. Maar het probleem is wel bij Heerenveen, dan is het waarschijnlijk voor in je wedstrijd. En waarschijnlijk is het dan een uitwedstrijd. Klein detail. Klein detail. Als je normaal gesproken weer 2 wedstrijden uit en thuis. En nou is het 1 wedstrijd. En als je dan een AZ of Twente maakt, want die kans is vrij groot van Heerenveen. Of je een Go Deals. Die zijn in topvorm bijna. Nee, dat scheelt. Dat is voordeel 1. En als je de mindere ploeg bent, kun je beter 1 wedstrijd hebben dan 2 wedstrijden. Zeker. Want de geluksfactor. Weet je aan wie ik nou de hele tijd moet denken? Nou. En Johan Hansma. Vertel. Dan lach je daar zo bij. Die krijgt hem drok. Nee, als ik dit zo hoor. Ja, die krijgt het heel druk. Sorry. Ja, Robin Veldman en Johan Hansma zijn al druk bezig. Ja. Als er nog maar Johan praat, Voeken, want daar was nog net zo lang Linek in de sportcast, gaan we even maar daar bellen. Telefonisch, ja. Dus zei het Hansma die bleef, want een man, een woord, dat hij die Timmy zijn. Ja, dus niet, hè? Nee. Dus niet. Dat zie je maar weer in het maar voetbal. dat wist jij toen ook al, Fokke? Nee, dat wist ik toen niet. Nee, dat wist ik toen nog niet. Nee, hij wist het wel. Hij heeft het wel eerlijk gezegd voordat het ook naar buiten kwam. Dus dat heeft hij wel gedaan. Ja. Maar op dat moment wist ik dat nog niet. Nee. Wie is dan kwalijk verrast? De uitleg die hij gaf, daar kon me wel in vinden. Dus het is eigenlijk een beetje hetzelfde wat ik had met Cambuur. Dat heeft hij met Heerenveen. En de trein die komt voorbij en dan moet je erin stappen. Je weet nooit wanneer die weer komt. Hij heeft wel een gevoel bij Heerenveen natuurlijk. Het verleden ook. En dat heb ik ook met Cambuur. Dus ik snap deze stap wel. En als je dat vergelijkt met Almere, dat is wel even een andere level, om het maar zo te noemen. Zeker. Qua stadion, qua beleving, qua druk, qua mogelijkheden. Dus het is allemaal weer groter. Dus ik snap dat wel. Ja. Even heel wat oors. Bist al in het naar je stadion West? Nee. Nee, ik heb het op tv gezien. Mooi stadion geworden. En het is grasmat gelukkig. Ja, en het ziet er allemaal mooi uit. Wat ook heel mooi lijkt is... de afgelopen wedstrijd zat bijna helemaal vol. Ja, dat is fantastisch. Dus ik ben er nog niet geweest. Ik heb wel een keer contact gehad, maar niet met de directie. Het is mij gezegd van, kom maar anders een keer kijken. Ik zeg, ik kom pas kijken als het ook af is. Want ik zeg, een veld en een stadion, dat zie ik op de tv ook. De sfeer maak je dan niet echt mee, maar als het dan binnen een grote bouwput is, nog met bouwlampen en noem het maar op. En Dixies. Ja, dat hoef ik en Dixies. Dat hoef ik nog niet te zien. Dan zie ik het liever een keer als het echt af is. Geen volgend seizoen. Ja. Maar dat is wel een seizoenkaart voor het leven hebben. Nee, dat heb ik niet. Ik heb verder geen uitnodiging nog gehad om een keer een wedstrijd te komen kijken. Dat vind ik dus wel kwalijk. Wel met de mensen contact hoor. Verder kan je moet ze hun niet kwalijk nemen. Nou, we hier een paar weken Johan Grote, die kerst er natuurlijk ook goed. Ja. Nou, als je het oermeesken had die het heel wat voor Cambuur budgetten hadden, dat geldt natuurlijk voor Dij, maar dat geldt ook voor Johan Grote. Johan Grote die het nog geen enkele keer er in het stadion West had. Echt, hè? Geen uitnodiging of iets kregen had.
Ja, vind ik schandalig. Ik ken er zelf net dat denk ik dan altijd. Maar Het is maar kijk... beide is wie Ja. in dit geval. Ja. Vriend Wieke zei dus trouwens, dat is toch ophouden best maar die wonderbaarlijke rekkenmethode van die. Ja, mocht net meer van Cambuur, hè? Want ja, plakt waar wie toch, wie voort. Wie voort, ja. Maar ik denk eerlijk Vind ik zo al een beetje raar. dat het nou toch wel weer relevant is. Ja, ik... nou ja, we Hoe hebben bedoelt het wie voor... Godfried de Wieke? We hebben het ervoor... Fjouwer. Ja, Fjouwer. Nou? Ja, Fjouwer. Fjouwer. Oh. Ja, maar komende snij, dan speelt het Volendam, thuis in Excelsior. Nou, de vanuitgaande dat Volendam die keer dan kampioen worden. Volle belangrijker is dat Excelsior dan 3 punten lezen lid. Cambuur mat nog in ADO. Nou ja, als je wat willen, moet je gewoon winnen van ADO. Spelen toch Helmond uit nu? Ja, eerst Helmond. Nou ja, je hebt nog revanche te nemen van de allereerste competitie ouverture naar je stadion. Nou ja, dat ben dus ook 3 punten. Dat heb ik gezien. Ja. Ja, precies. Dus ja, eigenlijk, zo ik zei ze, het is misschien wel weer heel erg relevant, die methode van die. Dus daar was er me over in. Ja, ik zou hem er heel graag weer in gooien willen. Dan pak ik hem er even bij. Dan komt Voor de duidelijkheid, voor Fouke. enthousiasme druipt er vanaf. Berekken je hoe zwier de programma's binnen van Excelsior, ADO Den Haag, Cambuur en Dordrecht. Dat doen we door de wetterdichte methode, door de rangschikking van de chinstanders op te tellen en te delen door het aantal wedstrijden, waardoor je een gemiddeld positie hebt, watje die voor jouw clubs nog matten. Aha. Nou, ik shut die dit is een fantastische ga door. methode. Het zwitste programma Ja? is 4 wij voor Excelsior. Ah, kijk, ja. Dit jouwt op warme moed. Die treffen namelijk gemiddeld in de laatste 4 wedstrijden de nummer 9,74. Ja. Nog een punt. Ik schreeuw het even Schreeuw op. even maar. Nog een 74 voor Excelsior. Het op INI zwitste programma van die 4 kandidaten is voor ADO Den Haag. ADO. Die treffen gemiddeld de nummer 11,74. Zakken flink. Ja. Daar zit een flink gat tussen. Ja. Dan krijgt Cambuur 12 heel. Ja. En het makkelijkste programma is voor Dordrecht. FC Dordrecht Oei. 12,74. 12 74. Oké. Dus wat kunnen we hieruit concluderen? Dat Cambuur en Dordrecht wel heel dicht bij elkaar zitten. Ja, qua, Dat is een goede conclusie. qua die had dus de makkelijkste programma's. Dus Ja. Excelsior had nog een dreigprogramma. Maar het onderhoren ik nog te zien Emmen. Zo. Ja. Lastig. Dat is het niet. Nou, vreeg je Cambuur maar. Oh, ja. En Cambuur had natuurlijk nog te zien ADO. Dus ja, Cambuur had het gewoon in eigen hand. Laatste Zeker. speelronde, jongens. Nou ja, Dan had Excelsior uit zien Jong PSV. Dus dat is... Of Jong Fouke, AZ, sorry. Fouke, nevens mij antwoord is in te hieren. Misschien dat je hem bij Almere City ook deze wonderbaarlijke Ja, hoor. rekkenmethode Waar ligt het inpassen zelf? wil. Maar ik ga direct het programma van Almere jet. En wil ik me net aan bonen. Want Fortuna dat is, Sittard, dat maak je nog zin. Ja, dat is de derde. De thuiswedstrijd. De thuiswedstrijd, ja. Ja. Dus Dus ja, we moeten het daar uit gaan halen. De thuiswedstrijden en Heerenveen. ja. Dus nou ja, dat En, ben dan en- dat ben 12 punten. Ik ga ze even op scherp zetten. Dat ga ik niet doen. Zeker. Maar nog eventjes, want ja, we kunnen nog wel heel uw riekrekentje bij Cambuur. Maar dan moet je dus wel beter voetballen als Juster in de eerste helft het zien Jong FC Utrecht. Ja, het wie echt heel min. En het is wat dat betreft wel volle season dat Cambuur een fake blessuremoment nedig hier van Thijs Jansen om de zaakjes op waarde te krijgen. Want dat wie wat er gebeurde. Dat is hip, hè, Tjinburg? Ja, je zegt het wel eens vaker. Het wie trouwens net Henk de Jong, die dit initieerde, maar Mark Diemers. Ja. Die Tjen Jansen zei van, ga even lezen. Want Cambuur hier moeite met de noementier van FC Utrecht, Van de Wegen. Die kwam namelijk heel tijd vrij, omdat hij hem heel bot naar de zijkant uitzakje liet. En daardoor moest Galvez eigenlijk doorstappen. En Nieling, nou dat gebeurde net. Werd door die zien heel tijd vrij kwam. FC Utrecht vond die vrije man. Ja, daar hier Cambuur moeite mee. Uiteindelijk nee dat... Nou ja, omzettingsmomentjes is, maar kreeg ik Cambuur er meer grip op. De doelpunten vallen op goede momenten en de wissels die holpen met mij. Hilteman had weer niks aan litten. Galveski eruit. Is Hilterman zijn basisplak kwijt? Ja, dat sluit ik net uit. Ik denk... Die jongen, ik heb nou nog steeds het idee dat die jongen net fit is. nee, dat is hij net. Zijn manier van bewegen, ja, het is niet de soepelheid zelf, maar het heeft ook iets van... Het doet ergens zeer of zo. Ja, en nou, wat ik wil... 12 weken geleden of 3 weken geleden heb ik hem interviewd. En ik Henk de Jong, Oer Hilteman interviewd. En toen zei Henk de Jong ook van ja, hij mat meer dwan. Hij mat meer arbeid leveren, ook in de training. En Hilteman is ietsje meer van, nou ja, nee, in de wedstrijden dan mag ik steen. En op de trainingen,
Nou ja, dat leeuwt die Vos is maar. Dus daar verneem je al dat een beetje dat schuurt. Ja. En ik sluit net uit dat komende vreed of Balk of Rulk in de spits zit. Dat Hulteman naar de bank gaat. Ik zoek Balk over in de punt zetten. Ik zeg gewoon Balk in de punt zetten. Die jongens heeft 16 doelpunten maken. Er zijn vleugelspelers beschikbaar. Versieren we een penalty. Ja. Hij hier weer geweldig over. Hij doet het gewoon goed. Dan is hem ooit ophellen bij Cambuur. Ja. Hoe haast het vooral je Sjoen? Want het is echt wel een orenbalk als je ziet eerste Iersus maar. Ja, kijk, hij bij Groningen gezeten, daar kennen we hem van bij FC Utrecht. Daar hebben we hem ook gezien. En we hadden zoiets van, dat is een speler die een beetje tussen het wal en het schip zit. En die heeft juist een lager niveau nodig om er doorheen te komen. Dus we hebben hem bewust opgehaald om door te groeien, zeg maar. En het is een opportunistische speler, dat wisten we. Het is een jongen die er altijd vol voor gaat. Aan inzet geen gebrek. Nee. Maar alleen het gaat niet altijd gepolijst. Maar ja, je kan van hem ook niet een hele gepolijste speler maken. Dat is zijn kracht, zijn opportunisme, zijn arbeid. Waar het om gaat is het rendement uiteindelijk in de eindfase. Nou, dat heeft wel een tijdje geduurd, maar uiteindelijk gaat dat nu ook komen. Ja, en dan heb je aan Balk een hele goede speler. Zo hij misschien nog wat oplevering die ook voor goals zorgt. Hij heeft 16 doelpunten. Ja, en hij heeft een mooie leeftijd, hè? 24 is hij. We zagen nog even 24 jaar. Ja. Dat is natuurlijk voor Cambuur een fantastische speler. Is volledig, dus je kunt geld voor hem krijgen. Alleen nare maniertjes, weet je wel. Altijd verongelijkt als er iets is. En dat klopt wel, dat vindt hij van niet. Maar dan moet ook een beetje een randje. Ja, maar je moet het ook niet overdrijven. Het wordt wel beter. Ja, dit weer toch? Ja, maar dan moet wel een beetje. Als hij zich concentreert op waar hij gewoon goed in is, dan is hij gewoon hele... Kijk, het is voor de tegenstander gewoon vervelende gozer. Zeker. En die heb je nodig. Ja. En hij doet dat goed. Hij maakt de doelpunten. Maar het niveau Almere City... Voor Cambuur is die heel belangrijk. Ja, maar het niveau Almere City, stel je voor... de vanuitgaand dat Jim gewoon in de Eredivisie blowen... of een Heracles of een Fortuna Sittard. Zou hij dat niveau onkennen? Eredivisie? Ja. Ja, ik vind wel dat hij nu die stap weer moet gaan maken. Ja, absoluut. Hij is 24. Hij heeft toch al... zijn rugzak zit al aardig gevuld. Hij ziet nu ook dat hij het vertrouwen en rendement heeft met assist of goaltjes of penalties afdwingen. Ja, dat kan hij. Het verschil als je stabiel bovenin draait, is het verschil tussen dat en zeg maar rechter rijtje Eredivisie onderkant is niet zo groot verschil. Alleen ja, je krijgt daar wel met snellere verdedigers, ook betere verdedigers, ook slimmere verdedigers. Ja, dan zal hij toch weer aan de bak moeten. Maar wel met meer bagage in hem. En ook vertrouwen dat hij ook ziet van... hey, ik kan echt wel doelpunten maken. Ja. En dat kan hem absoluut verder brengen. Wat Laszlo Amboy dan vreetje? Wat moet Laszlo Amboy voor hem vreetje? Waarom moet je hem verkopen? Als je gaat promoveren, moet je hem toch niet verkopen? Dan je wilt toch ook overbruggen? Je gaat toch ook... Maar kan hij misschien beter? Hij heeft nog een Ier. Als je een beter als hem kan krijgen, dan moet je hem verkopen. Die Jos Boeten van den Bosch hebben het wel eens gehoord. Burgering. Ja, is een goede speler. Maar ja, heeft hij het dan wel in de Eredivisie laten zien? Nee. Die heeft die bagage van Balk niet. Linksbuiten van Emmen. En Sona? Ja, ook interessant. Hele interessante speler, vind ik dat. Ja, we komen er wel uit, waar er al hier op het liedje staan bij Almere City. Nou ja, dat moeten ze allemaal zelf weten. Wij hebben bij ons hebben we Hansen. Cornelis Hansen. Ja. Dat is eigenlijk zo'n typetje. En die is 22. Die wordt 23 deze zomer. Dat is ook een hele vervelende speler tegen. Die heeft snelheid, die heeft diepgang, die heeft een goede arbeidsethiek. Traint fantastisch altijd. Open jongen, je staat ook open voor kritiek, met beelden, doet hij alles mee. Ja, die willen we ook natuurlijk brengen naar rendement. Dat wil hij zelf ook graag. Denk je dat Hansman alleen hij heeft nog niet altijd de rust in de eindfase. Dan gaat het nog wel eens zo gehaast. Als hij daarin wel de rust vindt en wat meer rust gaat krijgen... en door daar steeds mee te helpen en te oefenen... ja, dan kan dat ook zomaar interessant. Want als hij dan ook nog eens een keer doelpunten gaat maken... en hij doet het nu wel, maar niet al te vaak... ja, dan wordt het een hele interessante speler. Maar dan moet hij wel eerst gaan doen. Denk je dat Johan Hansma nog komt voor een Cornelis Hansen of die linksback voor jullie? Zijn contract loopt af, dus hij is transfervrij. Ik hoop... kijk... Als wij het niet redden, en dat kan natuurlijk ook... want we hebben het wel over erin blijven... maar we weten ook donders goed dat we er gewoon uit kunnen gaan. Ja, dan moet hij ook graag, als hij zegt van... ja, ik heb het hier naar mijn zin met deze nieuwe trainer... de manier van spelen, ik zou ook wel graag willen blijven...
Ja, dan moet je daar nog wel wat mee doen. Maar ja, in principe, hij is transfervrij. En een hele interessante jongen. Nou is het zaterdag Heerenveen Almere. En dan vraag ik me af, hoe gaat Tom Haaien zaterdag in de bus stappen naar Heerenveen? Nou, dat weet ik wel. In ieder geval met zijn trainingspak aan, of het hotelpak. Want hij kan niet in zijn eigen kleding erin stappen. Ik zag hem aankomen. Ik denk dat hij er zo in gaat stappen, in de bus. Ja. Hoe denk je het dan, Roelof? Angst? Angstig, ja? Zwit? Nou, Tom Haaien kende denk ik dat niet. Ik denk... Wat was Jerre? Wat wil ik wil niks zeggen, maar verbeten, denk ik. Verbeten? Ja. Hij had wel een paar domme dingen in. En dus hij werd uitfluitersteun. En ik denk, ik volg vrij fanatiek. En ik denk, ik ben net zoals een voorstander van uitfluiten. Ik wil dat ik het oproepen. Maar ik snap het publiek wel als het doggen. Want hij had gewoon een beetje dom west. Dus dan vreeg ik me wel, hoe gaat een technische staf daar nou mee om? Want hij is natuurlijk... Wat heeft hij gedaan dan? Ja, dan ben je toch wel van op de hoogte. Je bent assistent trainer. Dan mag ik hopen dat je dat weet. Nee, ik ben assistent. Ik hoef niet alles te weten. Maar vertel eens, wat heeft hij gedaan? Deze ga ik niet inkopen, Fokker. Moet je jezelf Jawel, vertel eventjes, want de Harkens wil ik heel graag weten. De Harkens wil ik heel graag weten. Maar Foukeboy weet dat heel goed. Hij is een ervaren speler en die laat je niet gek maken. En als je uitgefloten wordt door een heel stadion... en het is niet je eigen stadion, want even, je speelt erin. Ja, iedereen gaat er anders mee om. Maar het zou mij weer enorm motiveren om eens wat te laten zien. Maar ja, ik kan niet in het hoofd van Tom Haaien kijken. Ben je toch wel eens uitfluiten eigenlijk in België? Ja, joh, tuurlijk man. Als wij tegen Anderlecht speelden, dan zat het stadion van Anderlecht, die waren niet op mijn voet hoor. Dat was echt Standaard uit of Mechelen. Dat was ook... Toch een hard werk, jou hoor. Toch de supporters van een oude club. Ja, nee, dat niet. Daar heb ik geen last van gehad. Nee, want ik heb geen enkele club iets verkeerds aangedaan of zo. Maar als dat zo is, dan zou ik dat ook eerlijk durven zeggen en ook mijn excuses voor bieden. Maar als ik nou trainer wie van Tom Haaien, dan zoekt je of je in de Tom Haaien is, toen was die excuus nog even bieden. Want hij had, van natuurlijk iets van de meeste thuis, wat hij in had, hij speelde bij Heerenveen. Hij lag daar net heel goed in de groep. Daar begint het al een beetje mee. Dus hij werd een professor neemt in die groep. Hij was nogal onwijzig. Maar goed, dat ging gebeuren. Maakt niet uit. Toen woe hij in de winterstop, woe hij naar Como. Maar Heerenveen zei nee, we hadden hij, want we kunnen nog wat in de degradatie neerkomen. Dat is een goede voetballer, we hadden hij nodig. Nou, dat vond hij net zo leuk, maar oké, kan ik nog gebeuren. Toen wie die aan het einde van het seizoen moesten ze nog één wedstrijd spelen in Sparta. Ik kon nergens beroerd, die woorden in het spelletje, die is zin in. Nou, dat had het publiek een beetje verweten, want die dacht van ja jongen, dat wil ik gewoon betellen, dan mag ik gewoon voetballen. Maar toen ging hij naar Almere City. Tot zijn 4 eigenlijk, ik nog net eens heel vol onderaan. Maar toen ging hij naar Almere City, dan werd Almere City Heerenveen. En toen werd hij, nou ja, een beetje uitfluiten, terug het Heerenveen publiek, een beetje boel, op het moment dat hij wisselen waard. En toen maakte hij een gebaar, maar als je een hand van de mensen die podcast luisteren, hoe zullen we dit even uitleggen? Zullen we dit even uitleggen? Een bla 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 babbelgebaartje. Dat was niet zo slim. En vervolgens speelt Ali Reza Jahan Baks hem in het field en ik in een interview met mij naar de tier toch speelt je hem daar nogal op on. Ja, dan ging vervolgens ik weer viral. Dus als ik nou Tom Haaien weer de soort denk van. Jongens, ik heb helemaal geen schokkende dingen. Nee, dat moet me net als tof is. Ik ben het even door het lezen. Als ik nou Tom Haaien weer, dan zou ik zeggen van, dit wie net zo slim. Het is niet zo chic. Het is gewoon, ik vind het gewoon omdat bla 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 gebaar te mooi. Het is niet de grote schande. Het is niet de Derde Wereldoorlog. Maar ik vind het gewoon dom. En ik vind het ook niet netjes. Als hij excuses maakt, hoe hij dat dan wel maakt. En dan maakt hij net zijn no, omdat ik naar Heerenveen ging. Omdat ik benauwd ben. Dat wie beter was dan wat fotten dan. Dat weet ik maar niet. Dus lekker laten gaan. En ik zou dan sinds het hier van de angel een beetje de aardhelling. Dat er wat minder spanning op de jongens in deze wedstrijd. Belangrijke wedstrijd zoek je en heb ze jongen. Hij had voor 80.000 mensen in Jakarta spelen. Die rekent net onder indruk van 24.000 man in het Avalenza stadion. En al die 24.000 zullen echt het alle jaar Haaien uitfluitje. Dat is mijn hele liedgroepje. Jongens, we beginnen naar die wedstrijd. Even, onze trainer moet de opstelling nog bekendmaken. Hoor. Dus... Oh, hij speelt helemaal niet. Hij speelt helemaal niet. Nee, dat zeg ik ook niet. Ja, de 11 zijn nog niet bekend. Nee, dat is het verhaal. Maar goed, dat brengt mij wel op die wedstrijd. Haaien en Tahiri met elkaar komen bij Heerenveen al niet. En dat doen jullie bij Almere nu ook steeds. Dan denk ik, nou. Ja, maar dat heeft ook weer te maken met anderen die op dat moment niet zijn of waren. Jochem Ritmeester van der Kamp, die is geblesseerd geweest er lang uit. En dan moet ik zeggen, Carbonel, hamstringblessure er lang uit geweest. Die op die positie zou kunnen spelen. En Balboa, wisselvallig. We gaan door. Balans, precies. Nou ja, goed. De mensen die het heel graag
Tom Haaien in actie zijn willen. Ja. Die moet er vooral mooi van onder prijsvraag. Want ik ga hier 2 kaartjes van de wedstrijd Heerenveen, Almere City. En Geert, de eer is voor jou. En de vraag is, bij welke club in het Midden-Eersten had Foukeboy ooit werken? Alsjeblieft. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, hier is weer zo'n ingewikkelde vraag die het misschien wel heel makkelijk te googlen is. Dat zoekt er zeker van, want er wint 2 kaarten te verzinnen voor de wedstrijd tussen Sportclub Heerenveen en Almere City. Uw gast is Foukeboy. Van welke club in het Midden-Eersten had hij spelen? Hij is, maar daar ben ik net helemaal wist van, ik moest zo'n sec Guildford gaan. Hij moest vluchten over de grens, het dat de grens ook kriegen, kan eigenlijk stil leven, maar hij verkiest toch voor een rol bij Almere City. Hoe dan ook, het is een geweldige wedstrijd. Dus je moet even mooi aan deze quiz en dan kun je deze kaarten winnen. Arjen zorgt ervoor dat ze op 10 binnen. Nou, even melden. sport@omroepfriesland.nl, adres erbij en het komt al je kleren. Goed zo. Wij gaan naar een aantal joggersvragen. Niet fluiten als Haaien speelt. Nee, zeker niet. Vooruit. Nee. Dat is een ijs. Is een ijs. Ik heb een aantal joggersvragen voor die binnenkamer voeken. Eerste vraag is: bist u nooit het seizoen definitief klaar als assistent trainer? Of joggen we die in de toekomst toch weer ergens op het veld staan bij de voetbalschool? Ja, zeker. Dat moet je niet uitsluiten. Alleen, ik heb een goed gesprek gehad met John Bes. En die... de directeur van Almere. Ja, directeur van Almere. En daarvoor had ik al aangegeven dat ik het veld af zou gaan. Want ik heb met Jeroen gewerkt die er was. En de rol die ik eigenlijk had, dat is klaar. En we hebben goede assistenten. En ik heb ook altijd gezegd, ik ga niet op de stoel van die assistenten. Dat zijn goede jongens. En die werken en die doen goed werk. En, dus ik voelde mij daarin wat overbodig. Ik zeg, joh, einde van het seizoen, dan is dit klaar. En dan ga ik wel verder kijken. Alleen John heeft gezegd, ja, maar ik heb een ander idee. En toen kwam ook het verhaal met Johan Hansma, die vertrok. En hij zegt, ik heb het idee om de functie zoals die er is, wil ik niet bij 1 man, die wil ik bij 2 mensen hebben. En ik zou jou willen houden bij de club en de technische functie daarvan. Ik zei, nou, daar wil ik wel eens naar luisteren. Wat is dat dan? Nou, zo is het eigenlijk gekomen dat ik de functie doe zoals ik die nu heb geaccepteerd. Maar dat wil voor de toekomst wilde, want het is een 1-jarig contract. En daarna zie ik ook wel verder. Dus, maar dan moest Aansnek Rijsdijk beoordelen. Want ook rijst ik de staf onder de technische staf. Is dat helemaal zuiver? Dat je als voormalig assistent Aansnek baas bist? Nou ja, baas. John Bes is de baas. En wij zijn zeg maar in de functie met marionettenpoppetjes. En ja, marionettenpoppetjes vind ik ook weer zo denigrerend. Maar ik heb wel een mening. En ik kan een advies neerleggen. En dan is het van, oké, wat gaat ermee gebeuren? Dus dat is het eigenlijk. En als het advies is, nou, ik doe het niet, dan is het ook prima. Ik bedoel, dan moet ik mij niet anders opstellen. En als het advies opgevolgd wordt, dan kan dat ook. Ik ken Jeroen natuurlijk heel goed. Ja, waarom zou ik hem niet kunnen beoordelen? Ik weet hoe die werkt, ik ken hem goed. Net zo goed dat ik de staf heel goed ken en ook de breedte van de staf ken. Dus in dat opzicht geeft dat meer voordeel, omdat je nou al een jaar lang meeloopt bijna. Zullen we nog een joggersvraag van? Weer over Almere City? Nee, net over Almere City. Door bij de jeugd. Het begint hem al te kriebelen. De wedstrijd komt er al. Ja. Oh, waarop aan ze fluiten die jij uit. Wedstrijdspanning boeken. Door in de jeugd bij de VV Ljouwert voetballen. Ja. Toch? Ja. Hoe wie het om als jonge voetballer op te groeien in Ljouwert? Ja, wat is dat voor vraag? Ja, nou, dit is iets wat denigrerend over de joggers, hè? Voor mij vanzelfsprekend. Ja, mijn broers speelden daar. Mijn vader was jeugdtrainer bij Sportclub Leeuwarden. Ja, voor mij, ik ging op de zondagen mee. Als mijn broers moesten spelen, ging ik mee. Soms zelfs in de bus met uitwedstrijden en daar voetballen. Dus ja, voor mij was het de klomp. En later het klompje. En de velden achter het stadion. Ja, ik ben daar opgegroeid en voor mij was Sportclub Leeuwarden een vanzelfsprekendheid. Alleen, ja, ik keek ook altijd naar het Cambuur stadionnetje toen. En ik stond ook achter de goal, naar harde kern. Maar ja, mijn droom was, ik wil daar spelen. En ja, dat is gelukkig wel gebeurd. Dus ik vond Sportclub Leeuwarden, in die tijd dat ik er speelde, was het ook een hele grote club. En speelde ook mee voor het kampioenschap van Nederland. Ja, en het was een hele logische stap om vervolgens naar Cambuur te gaan. Ja, het was eigenlijk een vervolg. Veel jongens gingen ook van daaruit naar het tweede elftal. Want Cambuur had toen een tweede elftal en het eerste elftal. Geen opleiding. Dus dat moest uit de regio komen. En in die tijd waren de amateurteams speelden allemaal toch op hoog niveau. En
En ja, dat was toen de tijd ook wel de kracht van Cambuur... om uit de regio heel veel spelers te krijgen bij Cambuur. Ja. Dus Cambuur heeft altijd denk ik nog wel een beetje een speciaal plekje bij die. Ja, dat is die club. Dat is er altijd geweest en dat is niet weg. Nee. Ik ben dat Cambuur die club is? Ik ben wel bij Cambuur weg, maar Cambuur is nog niet bij mij weg. Maar meer dan Utrecht bijvoorbeeld? Is er één club wat er in het hart zit? Is dat Cambuur? Ja, ik begrijp wat je bedoelt. Ja, kijk, ik ben geboren getogen in Leeuwarden en ik ben daar opgegroeid. En Cambuur, daar is voor mij allemaal begonnen. Zo ligt dat. En bij Utrecht, daar heb ik 16, 17 jaar gewerkt. En ik ben daar getrouwd. Mijn vrouw komt er vandaan. Dus dat heeft ook iets speciaals voor mij. En wat ik daar heb meegemaakt. En met jeugdtrainer, assistenttrainer, de dubbelfunctie, hoofdtrainer, TD. Op raad van commissaris nou bijna alles gedaan. En alles meegemaakt wat je kan meemaken. Dat laat je ook niet onberoerd. Dat laat je niet onberoerd. En daar heb je ook een band mee. En ik woon daar nog vlakbij. Ik ga niet meer verhuizen. Dus dat, ja, als je het dan hebt over mijn roots waar ik vandaan kom, zal ik nooit verloochenen. Want dat weet ik, dat is hier. Maar als je een band hebt, dan is in dat opzicht FC Utrecht. Ja, het best altijd nog de meest succesvolle coach in de historie van FC Utrecht. Ja, maar 2 keer een bekerfinale winnen en de Johan Cruijffschaal. Ja. Maar ik jij weer een maar. Hey, Ron Jans, als hij treden wordt, dan is hij dat is Jerry Juster volgens mij toch, dat de best presterende trainer van Utrecht wordt. Ja. 1 seizoen. In 1 seizoen, ja. Ja. Maar goed, Ron Jans, die moet nog een heel soort wedstrijd coach. Had hij 2 keer de beker winnen voor bij Utrecht. Ja, Ron Jans mag nog niet strikken van Vogelboy. Zo is het. Ik heb nog een jongensvraag, want we zijn toch lekker bezig. Hoe is eigenlijk nooit functioneren van die opvolger, Lars Lamboy? Ja, nou, dat vind ik een moeilijke. Die kan ik niet beoordelen. Nee, dat snap ik wel, maar dit is een vraag van de jogger, hè? Nou, hij heeft je goede spelers aangetrokken. Ja, ik denk het wel, want dan sta je niet waar je staat. Dus ik denk dat de balans in het team goed is. Wat het net hoorde, dat hoorde ik al een beetje in de middengroep. Ik heb ook altijd gewerkt met de 60-20-20 regel. Dus 60% zorgt dat de grote middengroep is. De leeftijdscategorie 22 tot en met 28. Dan heb je 20% 29 plus. En je hebt zeg maar 17, 18 tot en met 21 ook 20%. Dat is jonge talenten en die moeten meegroeien met de middengroep. Die stabiel zijn en ervaring. En die anderen zijn grillig. Pauwels. En laat die maar grillig zijn. Die worden wel beter, maar die worden beschermd door de andere groep. En ik denk dat die balans bij Cambuur goed is. Anders sta je niet waar je staat. Ja, denk je dat Cambuur kans had om nog op het tweede plek te eindigen? Jazeker. Dat ben ik ben ervan overtuigd dat dat nog steeds kan. Want het programma... Ja, kijk, dat hebben we Jet van Andor. Helmond Sport uit. Die wordt ook weer cruciaal in de zin van... Ja, daar moeten ze niet naartoe gaan met het idee... zoals de warming-up van Heerenveen was. Wat jij net zei. Als Cambuur dat niet doet en gewoon gaat voor wat ze echt kunnen met elkaar... dan kunnen ze die wedstrijd winnen. En de andere wedstrijd... Vitesse thuis. Nee, maar de dag ervoor of zo... dat was Excelsior tegen Volendam. Excelsior dat gaat ook wat gebeuren. Ja. Dus, het is bij Volendam ook nog. Het is Volendam Excelsior. Het is allemaal, misschien wel het is allemaal mogelijk. Ik zie het nog gebeuren. Je ziet het nog gebeuren. Nou, dat is goed. Nice. Trouwens, Doos is nou je Helmond Sport, Cambuur. Zeker. Ja, want die is echt op die listje, hè? Ik bedoel, ja, is het die lijst eigenlijk? Ja. En je hebt hier even net voor jongen, wat ik wel voor jongen hier min of meer. Ik denk, dan is dat stadion van Helmond Sport wel klaar. Ja. Dan zie ik alle stadions in Nederland vaker dan 1 keer gewoon. Behalve die 2 tribunes van Helmond Sport. Maar die tribunes, nee, maar ja. Ja, die 2 tribunes. Ja, maar Geert is liefhebber. Die wil ik nog maar maatje. Ik snap dat wel. Dat is leuk. Ik ben bijvoorbeeld bij Fortuna Sittard in de Baanderwest. Ik ben bij Rode JC op Kaalheide West. Ik heb Haarlem die. Ik heb Veendam die. Ik heb RBC die. En al die van die... AGOVV die. En al die van die prachtige herinneringen. En dan was dat die Vlissingen? Nee, jongens. Er staat die vreselijke Sjouke Alausma bij dwars. FC Zeeland, wie dat? DWS. FC Zeeland was dat. SVV. DWS. SVV. Dordrecht? Nee, de SVV net. Zuidersportpark. Nee. Maar dan was dus die lange carrière... Dus ik toch van, ik ken er nog een stadion bij doen. En ja, ik wist ook niet hoe het komt zo, maar ik gokte erop. Maar dan doe je 40 jaar lang je verslag van de wedstrijd van Cambuur en dan eindig je dus in Helmond. Ja, jongen, het leven is hard. Ja, maar dat kind dan net, dat moet toch een thuiswedstrijd worden? Eigenlijk wel, hè? Eigenlijk moet het een thuiswedstrijd worden. Nou, dat is toch misschien goed nice dan voor Geert Andor. Dat is toch Vitesse?
Ja, Dat is die laatste wedstrijd. Ja, maar Dan ik eindig je mijn thuiswedstrijd. Want die doet de antwoord, maar dan wisselen we hem gewoon. Dat beslissen we nou hier in de podcast. De laatste, Dat is gewoon Vitesse. want ik vind dat de Emmy zei, maar ik even een askie van in die Ik wil, dat moet ik nog graag voorkomen, dit soort flauwekul alweer. Dus, Waarom nou? Is toch leuk? nee, Verdien jij toch ook, man? Ik ben slecht in afscheid nemen. 30 jaar verslag van Cambuur gedaan. Ja. Ga je ook, gaan wij met z'n maar allen dan bij moet je zitten, doen we Dat Guus, moet wel Fortuyn. dat moet met een thuiswedstrijd. Dat moet eigenlijk bij een thuiswedstrijd. In 30 jaar 1 keer op die manier. Toch? Maar ja, of je moet het niet willen, dat kan ook natuurlijk. Nou, daar heb ik wel vreselijk zin in. Nou, dan moeten we buiten de podcast op. Ik vind het wel sympathiek van je om hem dit bedenken. Ja, toch? Dat vind ik wel sympathiek. Dus dat toch gebeurt Wij gewoon. vinden dat toch net een askie verzinnest op 2 tribunes in Helmond. Ik wil het wel doen, maar dan doe ik hem maar aan door. Dan kies je toch net naar het personeelsfeestje. Oh, je dan krijg je wel feest? Denk je het mij net om? Ik wie zou zijn naar die wedstrijd houden. Ik wil hem te jaren met Geert Wan. Vind ik mooi. Dat zo'n man. Ik zoek hem aan. Ja, maar ik wil plakmaatje voor Dijssen. Nee. Nog 1 keer. Nee, maar dan doen we maar 12. Duoverslag, hartstikke mooi. Dat was dus de allerlaatste wedstrijd van Geert. En voordat er al een hoofdredacteur in de stress zit, ik ben freelancer, ze hoeft me net te betalen. Zo. Nou, hey, Zo. dat is een geste. Ja, dat vind ik, is wel een hele mooie geste. Bij het salaris van Geert is dat inderdaad een zesde. Dat is, ja. Zo is dat, jongens. Zo, Maar dan binnen komen we weer thuis. een Want het is personeelsfeest. 25 april, vrienden. En wat komt er dan bij Geert op de bankrekening binnen? De AOW. Maar je ziet het niet aan hem. Vreselijk, hè? Goed, jongens, we beginnen naar de overdenkingen. Ja, we er al. Ja, we zijn er al. Oei. Het oer zit er alweer op. We hebben is al alle jaar... nice. Weet je nog nice? Hoe heet die Nee, jong? jij toch Oh niet ja, jong? dat is nog nice. Henk de Jong. Ja. Primeurtje. Nou, vertel. Rent die al? Weet die klok al? Loopt de klok al? Ja, Ja, zet hem lang, al, ja, jongens. lang. Oké, we moeten even Het de zal minuut gebeuren, pakken. jongens. Het zal deze week lang om laten gebeuren. Deze week wordt eindelijk bekend dat het contract van Henk de Jong mij 2 jaar verlengd wordt. En dat zal naar alle gedachten over een paar dagen zou wezen. Want Cambuur keppelt dat nice onder de verkeer van de seizoenkaarten. De nieuwe seizoen. En dan kunnen de seizoenkaarten weer verkocht worden. Ik koppel dat rond de askie van Geert Fortuyn. Dat is het nog langer stilhouden, Matt. Maar dus we hebben te lang gehoord. De onderbuik van Geert is regelmatig... Intuïtie neem je dat. Intuïtie, oh ja, intuïtie. Mijn sorry. vlijmscherpe intuïtie. Maar Ik wil Matt, het goed het benoemd zal hebben. dus deze week officieel gecommuniceerd worden. Hartstikke goed. Is dat de jochte? Henk de Jong, contractverlenging, 2 jaar. Nou, ik vroeg me of dat nieuws was. Nee. Eigenlijk Officieel. Ik had het al het is nou even, eindelijk officieel. Ja. even een tijdje geleden al gelezen. Ja, Ja. is serieus. Nee, het is geen nice, maar het moest nog officieel In wereldkundig de Eredivisie. worden. In de Eredivisie. Nou jongens, Ja. met het nieuwe stadion. Zin En al wij meer vonden En mooi op de ik heb tribune. aan het begin van de uitsturing zei Spielet, sportclub Cambuur in Almere. Toen heb ik zei van nee, sorry Fouke, je gaat het niet redden. Oh, Ja. Nou, dit is Ja, echt- nee, maar Op de valreep nog ik even. begrijp het wel. ja? Ja, nee, ja, ik heb al gezegd, je moet ook realistisch zijn. We kunnen het, onze hoop is nog Willem II. Ja. Daar moeten we aanhaken. Daarboven, dat gaan we gewoon al niet meer redden. En dan was de play-offs zien. Dan moet je play-offs Ja, Dat is maar, een als dubbeltje maar als we daarin komen, dan gaat het, hè? Dan gaat het door. Ja, hè? Ja, als dat redt, dan verdienen we bijna de schaal, om het maar zo te noemen. Want dat is zo een mirakel zijn. Zult maar die het kan, Twaan heel het kan. 1000 man in Almere toch op de bank. Maar net zo goed dat Cambuur kan promoveren, daar moeten ze ook niet van in de stress. Want alle supporters van Cambuur weten ook gewoon van ja, wij zitten hier omdat we kans maken. En het stadion zit vol voor directe promotie. En dan dat moet je durven uitspreken van we gaan gewoon... Je hoeft niet te zeggen dat je dat gaat doen, maar je kan wel zeggen van we gaan ervoor. En wij gaan er ook voor. Om het laatste middel om te kijken of we het kunnen redden. Net zo goed dat Cambuur ervoor gaat. Om rechtstreeks te gaan. Want die na-competitie, dat is weer een ander verhaal. Dan is de bal. Absoluut. Zowel voor ons, maar ook voor Cambuur. Ja, bij Cambuur gaat het vaker mis als dat het dan goed gaat in de play-offs. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En nu moet je een keuze maken. En we komen er niet op terug. En de eerste is verkeerd. Dan komt die Geert om de cirkel rond te maken. Leo Beenhakker of Guus Hiddink? Ja, beenhakker. Beenhakker, goed zo. Roelof Nordin Bakker of Andries Noppert? Noppert. Wat? Ik snap hier niks Ja, van. ik snap hier niks van. Dan wordt Noppert door oor Hij mag maken. niet op terugkomen. Nee, het is ook zo. Roelof zit ik te applaudisseren voor haaien sneur. Ja, en dan ooit weer boe. Jongen. Ik noteer een Andries Noppert. Fouke, haatscout in de KKD of haatscout in de Eredivisie? Ja, in de Eredivisie. In de Eredivisie. En de allerlaatste, Ja, die was makkelijk. is Je hebt wel makkelijke voor... stellingen vandaag. Ik maak ze niet. Nee, precies. En de laatste is voor Andor. Goed Vreed of Peeske Manje?
Peerske Manje, want dan ben wij er weer. Ja, dat komt heel goed. Tuurlijk. Het berichtje van Peerske Manje is er gewoon bij een uitsturing van de Sportcast. Wij zijn er altijd. Tuurlijk. En dan zitten de fjouwe discipelen zitten dan aan deze tafel. De Fabulous Four? De Fabulous Four, ja precies. Wij hebben het helemaal niet hoog in de bol. We nemen dus gewoon de Fabulous Four. Fouke, hartstikke bedankt dat je er weer is. Vond het bijzonder leuk. Ja, ik vond succes, Sneur. Ja. Doe er goed aan Tom Haaien. Ja, hij zal het doen. Ik zal er even met hem over hebben. Wat hij kan verwachten. Ik zie, je wordt heel goed ontvangen waarschijnlijk. Ja. Oké, jongens. Nee, Wieke, dan ben we er weer. Graag ont Manje.